Kijk nou hoe leuk. Allemaal mini paardenspulletjes. Yes. Die hebben we nodig. Dus hier, heel wat mini paardenspulletjes, jongens. Er is hier dus een outlet. Ik ben er nog nooit geweest, dus we gaan daar even kijken. Ik heb dus hier zo de Glamour Unicorn Shampoo. Ik ga er heel even op laten drogen en dan laat ik zo meteen het resultaat zien. Goedemorgen, middag of avond allemaal. Welkom terug met een nieuwe video op het kanaal van Applecheck. Ik ben Bo en ik ga jullie vandaag meenemen, want ik sta eigenlijk op het punt om te vertrekken. Ik ga namelijk zo meteen naar Duiven toe, daar zit natuurlijk ook een Applecheck vestiging. En ik ga daar even mijn boodschappenlijstje afwerken voor mijn miniatuurpaardje. Als je mijn eerdere video's hier hebt gezien op het kanaal, weet je dat ik twee kleine miniatuurpaardjes heb. Waarvan één een echte rasechte Shetlander en een ander Amerikaans miniatuurpaardje. Voor de Amerikaanse miniatuur, genaamd Mini, toepasselijk, ga ik vandaag op zoek naar een paar spulletjes. Waarvan één een vliegendeken is, want die heb ik niet. En met deze warme, warme dagen vind ik dat wel een beetje sneu. Want voordat ik namelijk zo'n klein paardje had, of überhaupt een klein paardje, wist ik niet hoe moeilijk het was om al die spulletjes bij elkaar te verzamelen. En als ik nog andere Mini en Shetty spulletjes tegenkom, dan ga ik jullie die vandaag ook even laten zien. Want misschien hebben jullie er ook wel wat aan. Daarna ga ik weer verder met de ponies hier. En dan ga ik sowieso met Mini even aan de slag, want die wil ik heel graag even wassen. Dus dat wil ik even doen, maar mijn shampoo is op. En ik wil dus ook even kijken of de deken goed zit. Dus dat gaan we doen. Ik ga dus nu naar Duiven toe en jullie gaan mee. Gezellig! Nou, inmiddels ben ik aangekomen in Applecheck in Duiven. We beginnen natuurlijk even met een winkelkarretje. Dat ga ik even pakken. Kijk maar mee. Ik sta nu bij het schap met de koekjes en ik ben even aan het kijken, want Mini is best wel een kieskeurige eter. Ik weet niet of andere Amerikaanse minis dat hebben, maar die van mij wel. En kijk, dit is toch leuk. Dit is toch mooi, dat moet gewoon. Ik vind als je een kleine pony hebt, dan zijn dit soort dingen zijn gewoon toegestaan. Dus bij deze, die gaan mee. Tweede item van vandaag, jongens, halsters. Kijk. Heel veel verschillende maatjes en dit is allemaal, ja, ik denk dat Mini dit allemaal wel past. Dit vind ik ook wel leuk, met die bling bling zo. Helaas heb ik er echt al veel te veel, dus ik mag van mezelf geen halster kopen nu. Maar voor de toekomst, ja ja, super nice, halsters. Kijk nou hoe leuk, allemaal Mini paardenspulletjes. Super nice, ik ga het even aan jullie laten zien. Kijk, Mini paardenhoefschoentjes, dus die zijn er ook. Peeskapjes, schattig. Maar oprecht, Mini zou deze wel passen. Hoofdstellen. Kijk nou, en het is ook helemaal onderlegd. Hier zo'n beetje suède pet zit hieronder. Die steentjes, super cute. Kijk wat ze nog meer hebben hoor. Kijk jongens, een halster. Helemaal gematcht met t-shirt en dekje. Hoe lief is dit? Ik vind het zo schattig. En dit is ook altijd leuk. Allemaal van die lekkere nijtjes. En ik weet niet hoe het met jullie paarden zit, maar mijn paarden houden heel erg van eten. Dus dat valt altijd in de smaak. Oh ja, en deze zijn ook mooi. Dit zijn dus met bont onderlegde peeskapjes. Dus hier, heel wat mini paardenspulletjes, jongens. De dekjes, ik bedoel. Kijk nou, ik ga er even een paar omhoog houden om even aan jullie te laten zien. Maar eventjes qua sfeer. Ja, toch? Ja, hè? Kijk, een mini glitterdekje. Dit is toch gewoon geweldig, jongens. Deze is al iets groter, maar wel even leuk om te laten zien. Super leuk op een Shetty of een pony. Helemaal leuk. Maar vooral hier zo zie je dus gewoon dat er echt heel veel soorten nog zijn voor zo'n mini paardje. Had ik zelf niet gedacht. En nou, is Mini is 75 centimeter. Dus ik denk niet dat die ooit gereden kan worden. Maar daar ben ik ook niet van plan trouwens. Maar dit is wel echt super leuk. Kijk dan. Nou, we gaan weer door naar de volgende. Ja, dit wil je toch gewoon gespot. Kijk jongens. Dit is dus gewoon een mini. Ja, het is wel een maat Shet, maar ik denk ook wel dat het kan voor Mini. Longier single, zo schattig. Je kan hier dus bijvoorbeeld ook mee lange lijnen. Dat is ook heel erg leuk met zo'n kleintje. En dan kan je ook tijdens wandeling of in de bak kan je dus ook oefenen. Of bijvoorbeeld met het inspannen, dat je al een beetje die kant op kan gaan. Dat is echt wel heel leuk. Oh, ze hebben nog meer kleuren. Kijk.
Je hebt deze nog. Hier, met een beetje bont gepoerd. Had ik helemaal niet gezien. Oh, en deze. Als je meer van een neutrale kleur houdt, is die er ook. Zie? Hey. Yes. Die hebben we nodig. Even kijken wat ze allemaal hebben. Vliegendeken. Mini die heeft nog geen vliegendeken, dus ik wilde eigenlijk vandaag eentje gaan halen. Dat was echt eentje die het belangrijkste was voor nu. Maar ja, dat is de vraag natuurlijk wat past. Maar ik zie dat deze is een minimaat en die roze. Een roze wel wat mooier. Dus ga ik voor die. Kijk, ik zal hem even uit de zak halen, dan kunnen jullie hem goed zien. Kijk. Even kijken hoe dit zit. Een bondje. Kijk jongens, dit is toch cute. Staartflappy. Een leuk printje met unicorns, want dat mag, vind ik. Kijk, en een bondje geschopt. Dat is ook wel handig, want het schuurt nog wel eens. Tada! Deze gaat mee. Dit is ook niet onhandig. Namelijk een graasmasker. In Nederland kende het probleem allemaal wel. In de zomer dat onze paarden allemaal een beetje wat... ja... voller worden dan in de winter. En dit is ook wel ideaal, want hier hebben ze dus ook in kleine maatjes. Dus dit ga ik zeker even onthouden. Dat mocht die van mij, die twee kleintje keren, echt te zwaar worden. Dan is dit misschien wel een goeie. Maar dit is dus ook gewoon in een kleiner maatje. Hij staat nu op zijn grootste afgesteld, maar je kan hem dus best wel klein zetten. Dat is wel top. Nog eentje gespot. Dit is een mini maatje volgens mij. Even kijken. Ja. Mini chat. En hier zo. Dit zijn groot. Oh, dit zijn natuurlijk ook kleinere. Dit zijn ook kleintjes die hier hangen. En ik heb voor mijn eigen heb ik er eentje van deze. Deze vliegmaskertjes. Dit is XS. En mijn mini paardje, echt gewoon met zo'n heel klein hoofdje, past deze dus. Maar ik moet zeggen dat ik ook wel denk dat ze deze past. Of die andere die er hangt. Want het valt me nog wel mee met hoe groot ze zijn. Ik denk dat het wel kan, maar dit is ook een tip. Dit is die van Bukas. Die Applejack ook hier heeft hangen. En dat is ook wel een fijne. Mocht je nou benieuwd zijn naar de Bukas producten, druk dan even op het i'tje hierboven. En dan kan je de video zien van Bukas die we samen hebben gemaakt. En daar hebben we nog wat meer uitleg over alle vliegenspullen en producten van dit jaar. En gewoon over Bukas algemeen. Dus daar kan je ook even naar kijken als je benieuwd bent. Ja, volgens mij zijn we al een heel eind. Maar ik moet nog wat verzorgingsproducten hebben. Dus daar gaan we nog even naar zoeken. Ik moet nog een paar dingetjes hebben, waaronder bijvoorbeeld shampoo, want ik moet ze er eventjes wassen en die van mij is op. En je ziet dat hier heel veel verzorgingsproducten staan, dus het is niet makkelijk om te kiezen. Dus ik ga even kijken wat er allemaal staat. Heel veel merken. Oh, dit is wel top. Kijk, in het begin... hebben we toch deze uitgekozen. Deze snoepjes van de unicorn. We kunnen ook een beetje in deze sfeer blijven. En dan wordt het gewoon een unicorn video. Kijk. Shampoo. Die ga ik testen. Ja, dit is nice. Deze ga ik testen. Wat staat hiernaast? Staartspray. Voor. Even kijken hoor. Even snel lezen. Met een beetje glitters. Maakt het zacht. En makkelijk uit te kammen. Ja, oké. Okay. Dus we hebben hier een soort van anti-klitspray met glitters. Check. Oké, okay, wat staat hier? Ik zit even te kijken of ik hier nog wat van nodig heb. Maar volgens mij heb ik dit allemaal nog staan. Nou, nederbalsem heb ik niet nodig nu. Wat is dit? Hoofshine. Ook leuk. Dit, hoefzalf. Waarvoor is dit dan? Sprankelende hoefzalf met, oké. Okay. Met glitters. Mijn glans. Dit gaan we doen. We gaan straks. Ik ga zo meteen naar huis toe. Dan ga ik helemaal wassen. En dan ga ik dit allemaal opdoen, jongens. Met een nieuwe vliegdekje. Afgesproken. Nice. Ik zit heel even te kijken. Want ik heb dus nog één ding dat staat echt op mijn wishlist. En dat zijn hoefschoenen voor Bente. Want ik doe met Bente. Mijn Shetlander doe ik mennen. Dus niet met Mini waar ik net over had. Maar die heeft ook een beetje een hoefafwijking. En als haar hoeven te veel gaan slijten, dan is dat niet goed. Dus ik wil heel graag hoefschoenen. Ik ben me nu op dit moment helemaal in aan het verdiepen. En hier is bij Applejack heb je er ook een paar. En volgens mij ook voor Minis. Dus ik was eventjes aan het zoeken. Want dit is allemaal maat M1.
Dus ik denk dat dit al goed is. Even kijken of ik het kan openmaken. Kijk. Dit zijn dus de hoefschoentjes. Echt zo schattig. En dit is mijn hand erbij. Zie je hoe klein het is. En dit zou echt perfect zijn. En ik denk dat dit echt super is ook met de car. En je hebt ze volgens mij in allemaal verschillende kleurtjes. Glitter, roze, blauw zie ik hier staan. En bling bling. Het is dus deze. Dus dat is wel iets wat ik heel graag wil. Maar dan heb je ook in elke maat. Hè? Ook voor grote paarden. Maar hier heb je dat dus ook voor minis. En dat is ook wel ideaal. Dan kan je ze dus ook eventjes zien. En hier zou staan nog meer van Cavallo. Allemaal soorten hoefschoenen. Dus ja, je kan hier echt helemaal losgaan wat dat betreft. En dit is echt iets. Ik moet het nog even opmeten. Volgens mij heb je hier ook zo'n kaartje op. Ja, wat ik heel graag wil voor Bente. Maar voordat ik dat doe, wil ik me echt heel goed laten informeren over hoe dat werkt. Ik wil niet dat er iets verkeerds aan de voeten zit. Maar deze jongens, die wil ik heel graag. Oh, en kijk. Ik zie even in mijn ooghoek. Deze hebben ze dus ook nog van die mini slash pony peeskapjes. En ook voor achter en zo, maar van die setjes. Dat is ook heel erg leuk. Kijk, hier deze. Zie? Ook super leuk. Die hebben ze dus ook nog. Dat is wel nice. Jongens, er is hier dus een outlet. Ik ben er nog nooit geweest, dus we gaan daar even kijken. Kom! Dit is echt niet oké. Ik word hier altijd zo hebberig van. Ik kan echt niet, maar het is wel echt super leuk. Grote outlet, hè? Met zoveel dingen en al die halsters. En ik zei net dat ik geen halster voor mezelf mocht kopen, maar nu twijfel ik weer. Ik heb alles wat ik nodig heb. Dan ga ik dit dus uitproberen bij de paardjes. En even passen. Dus ik ben benieuwd of alles goed zit en hoe dit allemaal werkt. Dat gaan we allemaal uitzoeken. Dus ik zie jullie zo meteen bij de paarden. Ik ben weer terug van het shoppen in Duiven voor Mini. Die staat al klaar. Het heeft net eventjes geregend. Het was zo'n zomers regenbuitje, dus het is nog steeds heel erg warm. Dus ik ga er wel eventjes wassen vandaag. Dat moest sowieso nog even gebeuren, want na al die zomerse damp is het wel handig om weer even helemaal clean te krijgen. Ik heb dus hier zo de Glamour Unicorn Shampoo. Dus ik ga hem zo meteen eerst even wassen. De hoefzalf van de unicorn. Want we gingen helemaal voor een unicorn stijl vandaag. En de staartspray. Die gaan we ook even insprayen. Moeten we ook even goed uitplukken, weer helemaal mooi maken. En als ze braaf is, mag ze natuurlijk een koekje. En wat ideaal is, is dat deze koekjes natuurlijk heel klein zijn. Ze heeft natuurlijk een scheef neusje. Dat hebben jullie vast hier ook wel eventjes gezien. Dus dat is opgevallen, dat klopt dus. En deze kan ze dus wel beter hebben dan die hele grote koekjes. Want dan past niet zo goed in haar mond. Dus, toppertje. Ze heeft overigens geen last van. Maar dat heb ik al wel eens verteld in eerdere video's volgens mij. Mini die heeft er geen last van hoor. Dus het is geen probleem dat ze een scheef neusje heeft. Behalve de uiterlijk eigenlijk. Nou, laten we beginnen. Gewassen, de manen zijn uitgekamd, de staart is uitgekamd en ze heeft natuurlijk een beetje hoefbalsem erop. Ik ga er heel even op laten drogen en dan laat ik zo meteen het resultaat zien als zij helemaal droog is. En ondertussen mag ze even lekker in de tuin grazen met Bente die daar staat voor de gezelligheid. Ik ben bijna te slapen. Nou, dan zijn we zo meteen bij jullie terug. Nou, dit is dus het eindresultaat. Ik hoop dat jullie me goed kunnen horen, want de microfoon is helaas gesneuveld. Dus voor dit laatste stukje, sorry als het geluid iets minder goed is. Ze is helemaal opgedroogd. Het is echt super zacht. Even zonder grap, jongens. Oh, ze is echt net zo'n fluffy teddy. Het was een beetje van dat droge, stofachtige vachtje. Had ze echt totaal niet zacht. En nu wel.
En haar manen ook. Ze zijn ook helemaal fluffy. Dat is echt helemaal perfect. En de balsem is een beetje van haar voetje afgegaan, maar ze is helemaal gaan spelen net. Dus dat is niet zo heel erg gek. Dus die balsem kunnen we nog wel een keertje opdoen voor de leuk. Dat is sowieso wel leuk, ik denk bijvoorbeeld met Halloween, wat er weer een beetje aankomt misschien. Dus dat is wel een leuk productje, want die glitter zie je wel goed als het eenmaal is opgedroogd. Heb je jeuk. En daarnaast moet ik even een vliegendekentje opdoen, want die heb ik... Oh, hallo. High five. Daarnaast moet ik nog even een vliegendekentje op gaan doen die ik had gekocht en uitgekozen. En die gaat er nu even op, want het is wel erg warm en de vliegen trekken hier heel erg naar de paarden toe. Dus die ga ik nog even opdoen. Nou leuk vinden, vergeet natuurlijk niet te liken, te abonneren. Dat zou ik heel erg leuk vinden. En natuurlijk een comment achter te laten hier zo onder de video. Ben je benieuwd naar de producten? Dan moet je er eventjes in het beschrijvingje van de video kijken. En daar staat alles gelinkt. En dan zie ik jullie heel graag tot de volgende keer. Doei!